Dit is de Australische doorntak. Het is dus een wandelende tak. Deze doorntak die komt voor in het tropische regenwoud van Australië. Nou, dan wordt er ook wel eens voor in Afrika, maar zelfs de meeste thuishazenbollen. Stel, je hebt een doorntakje thuis en je hebt een wiefke. Nou, dat is hartstikke leuk, maar wees erop betocht dat ze gewoon eikens lezen kennen zonder een mandje. Het hoeft bij hun net zo te wezen dat er een mandje bij wezen moet om de eikens te bevruchten. Dat kennen de wiefke zichzelf. Dus die is samen verrast, want ze lezen zo'n 2 tot 4 eieren per dag. Nou ja, vader als het wist, als krijgt zo'n bakje vol als wat ik hier heb. We hebben ondertussen zo'n 400 eieren, dus een wiekje ervan. Ik ken een mooie tijd weer vooruit. Dus in Surg hebben we heel lietse eikens. Het lijkt het zelfs een beetje poep, daar lijkt het op. Maar ja, houd het in de gaten dat het dus veel als lietse steentjes binnen dus eikens. En die komen dus uit na een bepaalde periode van ongeveer 4 maanden. Nou, en dan gaan we al even zulke doorntakken. Wandelende takken die hebben natuurlijk ook vijanden. Die worden eten terug oren-insecten. Maar voor hun is het natuurlijk wel fijn dat ze een bepaalde schutkleur hebben en dat ze heel bot likje op verskrompelende bladen. Dus op die manier vallen ze eigenlijk net zo bot op. Dus dan kunnen ze zichzelf wel goed redden in de natuur. Nou, deze wandelende takken die laten zich net samenpakken. Ze hebben flinke stiekels achter op hun poorten. Dus vooral wiefjes die hebben dat. En die broeken ze ik echt. Omdat er dus een vijand komt, een oorinsect, dan gooit ze de achterpoorten in de lucht en dan zwaait ze ermee en dan kniept ze ermee. En zelfs als er een dier heel dichtbij komt, dan gooien ze die stut achter omhoog. Dat kan je ook wel zien, dus je voelt zich aardig bedreigd. Gooit ze die stut omhoog en op die manier krijgt het heel gevaarlijke schorpioen. Dus dan bloeden die insecten niet wel op afstand.